Hallo, eentje ouder dan 61 bent u nog seksueel actief, inclusief masturbatie, dan moet deze video tot het einde kijken. Wat ik ga onthouden kan u blijven of dat van iemand van wie u houdt redden. Op 64-jarige leeftijd kreeg Jan Johnson, gepensioneerd uit Rotterdam, bijna een hartaanval tijdens een intiem moment. Hij wist niet dat zijn medicatie tegen hoge bloeddruk, gecombineerd met seksuele activiteit, een tijdbom kon zijn. Dit is geen geïsoleerd geval. Ik ben geriatrisch arts en werk al meer dan 20 jaar in dit vakgebied. Ik heb honderden gevallen als deze gezien. Vandaag deel ik 8 verborgen risico's die niemand bespreekt over seksualiteit op later leeftijd, met name over masturbatie. Dit zijn geheimen die de farmaceutische industrie niet wil dat u weet, informatie die onnodige medische noodgevallen kan voorkomen. Reageer met eentje, als u nog steeds luistert, want wat ik ga onthullen kan u chockeren. Het eerste verborgen risico is de stille interactie tussen medicijnen. Maria de Vries, 66 meer gepensioneerde leraren uit Utrecht, slikte 3 verschillende medicijnen, 1 voor diabetes, 1 voor haar bloeddruk en 1 voor haar cholesterol. Jarenlang leidde ze een actief seksleven, inclusief masturbatie als manier om te ontspannen. Op een ochtend, na een intiem moment, kreeg ze extreme duizeligheid, hartkloppingen en een gevoel dat ze flauw zou vallen. Ze rende naar de eerste hulp, denkend dat ze een beroerte kreeg. Wat Maria niet wist, is dat sommige bloeddrukmedicijnen, vooral beta-blokkers, een plotselinge daling van de bloeddruk tijdens een orgasme kunnen veroorzaken. Het lichaam geeft een cascade van hormonen vrij, adrenaline, noradrenaline, dopamine, die direct interageren met deze medicijnen. Tijdens het hoogtepunt kan de bloeddruk zo snel dalen dat dit flauwvallen, vallen en zelfs beroertes veroorzaakt. Bram de Boer, cardioloog van het Academisch Medisch Centrum, legt uit dat meer dan 40% van de ouderen die medicijnen tegen hypertensie gebruiken, zich niet bewust is van dit risico. Masturbatie, omdat het een solitaire en privé activiteit is, wordt tijdens medische consulten vaak overgeslagen. Patiënten schamen zich om het te noemen, en veel artsen brengen het onderwerp niet op de juiste manier ter sprake. Maria had geluk. De onderzoeken toonden aan dat er geen permanente schade was, maar de schrik was groot genoeg om haar op zoek te laten gaan naar gespecialiseerde begeleiding. Vandaag de dag leidt ze, met de juiste begeleiding en aanpassing van haar medicatie, een gezond seksleven zonder risico's. Als u hierdoor verrast bent, wacht dan maar tot u hoort wat er nog komt. Het tweede risico is onopgemerkte cardiovasculaire overbelasting. Anton Vermolen, 60 jaar gepensioneerde monteur uit Eindhoven, beschouwde zichzelf altijd als gezond. Hij liep elke dag, rookte niet en dronk alleen af en toe alcohol. Hij had regelmatig seks met zijn vrouw en masturbeerde af en toe. Hij had nooit gedacht dat zijn hart waarschuwingssignalen afgaf die hij volledig negeerde. Tijdens een masturbatie-episode kreeg Anton pijn op de borst, die uitstraalde naar zijn linkerarm. Hij dacht dat het een spier was, die overbelast was, en nam een pijnstiller. 3 dagen later, tijdens een ander intiem moment, keerde de pijn intenser terug, samen met zweten en kortademigheid. Deze keer drong zijn vrouw erop aan om naar het ziekenhuis te gaan. De onderzoeken toonden aan dat Anton een 70% verstopping van zijn kransslagaders had. De cardioloog legde uit dat seksueel activiteit, inclusief masturbatie, de hartslag en bloeddruk tijdelijk verhoogt. Voor een reeds aangetast hart kan dit angina pectoris, of zelfs een hartaanval veroorzaken. Wat nog verontrustender is,
is dat Anton geen symptomen had in rust, alleen tijdens inspanning of emotionele stress, zoals een orgasmen manifesteerde zijn hart het probleem. Studies tonen aan dat seksuele activiteit gelijk staat aan het beklimmen van 2 trappen in termen van cardiovasculaire inspanning. Voor zieke harten kan dit gevaarlijk zijn. Na de diagnose onderging Anton een katheterisatie en plaatsing van een stent. Met adequate medische begeleiding en specifieke medicatie keerde hij terug naar een normaal seksleven, maar de schrik had voorkomen kunnen worden met regelmatige check-ups en adequate medische begeleiding. Praat altijd met uw cardioloog over uw seksleven. Samu niet. Het derde verborgen risico is onbehandelde hoge bloeddruk. Rosa Bakker, 56% jaar gepensioneerde koking uit Amsterdam, had altijd een hoge bloeddruk, maar dacht dat deze onder controle was, omdat ze haar medicijnen braaf slikte. Wat ze niet wist, is dat de bloeddruk gedurende de dag drastisch varieert, en dat sommige pieken tijdens seksuele activiteit extreem gevaarlijk kunnen zijn. Rosa leidde een actief seksleven en masturbeerde regelmatig, vooral na de dood van haar man, als een manier om spanning te verlichten. Op een middag, tijdens een intiem moment, kreeg ze een explosieve hoofdpijn alsof haar hoofd zou ontploffen. Ze had wazig zicht en hevig braken. Haar dochter vond haar verward en bracht haar hastig naar de spoedeisende hulp. Rosa's bloeddruk was 21 in ernstige hypertensieve crisis. Tijdens een orgasme kan de bloeddruk 30 tot 50 mm's boven de basiswaarden stijgen. Voor mensen die al een onbehandelde hoge bloeddruk hebben, kan dit een hersenbloeding, acuut, longoedeme of dissectie van de aorta veroorzaken, potentieel fatale aandoeningen. De neuroloog die Rosa behandelde, legde uit dat ze geluk had dat ze geen beroerte had gehad. De onderzoeken toonden kleine bloedingen in het netvlies aan, wat aangeeft dat de bloedvaten beschadigd raakten door de bloeddrukpieken. De medicatie die ze slikte, was onvoldoende voor haar geval, en ze had een andere combinatie van medicijnen nodig. Veel ouderen denken dat het nemen van medicatie voldoende is, maar het is essentieel om de bloeddruk regelmatig te controleren en indien nodig aanpassingen te doen. Seksuele activiteit moet openlijk met de arts worden besproken, zodat deze advies kan geven over de beste tijden, medicijnen en voorzorgsmaatregelen. Rosa gebruikt nu een apparaat om thuis haar bloeddruk te meten en krijgt specifiek advies over wanneer het veilig is om seksueel actief te zijn. Ze heeft geleerd de waarschuwingssignalen te herkennen en heeft nooit meer crisis gehad. Als u zelf herkent in deze verhalen, deel deze video dan met iemand die deze informatie moet weten. Preventie redt levens. Voor vierde risico, ontregelde diabetes en stille complicaties. Jan Jansen, vette Muldes, jaar gepensioneerd accountant uit Rotterdam, heeft al 50 jaar diabetes en hield zijn bloedsuiker altijd goed onder controle met medicatie en hij leidde een actief seksleven en masturbeerde regelmatig. Wat hij niet doorhad, was dat de diabetes het leidelijk neurologische kibberzekte veroorzaakte, die zich op een gevaarlijke manier manifesteerde tijdens seksuele activiteit. Tijdens een masturbatie-episode begon Jan overmatig te zweten, kreeg hij trillingen en verwardheid. Hij dacht dat het vermoeidheid van ouderdom was en ging slapen. Uren later vond zijn vrouw hem bewusteloos in bed. Zijn bloedsuiker was 20 mm's, een ernstige hypoglycemie die fataal had kunnen zijn. Het was een perfecte storm. Seksuele activiteit verbruikt veel energie, waardoor de glucosespiegel snel daalt. Jan had zijn medicatie zoals gewoonlijk ingenomen, maar zich niet goed van tevoren gevoed. De diabetes had ook autonome neuropathie veroorzaakt,
waardoor het vermogen van het lichaam om de bloedsuiker automatisch te reguleren was aangetast. De endocrinoloog legde uit dat oudere diabetes een verhoogd risico lopen op hypoglycemie tijdens intense lichamelijke activiteit, inclusief seksuele de eerste symptomen zweten, trillen kunnen worden verward met de normale opwinding van een intiem moment. Wanneer ze merken dat er iets mis is, kan het te laat zijn. Jan moest zijn routine volledig aanpassen. Hij meet nu zijn bloedsuiker voor elke kibbersip te zetten, houdt een tussendoortje naast zijn bed en heeft geleerd de eerste tekenen van hypoglycemie te herkennen. Zijn vrouw is ook geïnstrueerd hoe te handelen in noodgevallen. Diabetes verhindert geen gezond seksleven, maar vereist wel specifieke voorzorgsmaatregelen. Nooit seksueel actief zijn op nuchtere maag. Als je diabetes hebt, kan een verborgen risico, slaapproblemen en ongediagnosticeerde apnee. Maria de Vries, medicadvrouw, huisvrouw uit Amsterdam, snurkte op. Tijdens voelde zich overdag slaperig. Ze dacht dat het normaal was voor haar leeftijd. Ze masturbeerde gas nachts om beter te kunnen slapen. Wat ze niet wist, was dat ze ernstige slaapapneu had en dat seksuele activiteit haar toestand gevaarlijk verergerde. Tijdens een nachtelijke masturbatie voor de voorstikking en panemie. Ze dacht dat het afganst was en nam een kalmeermiddel. De volgende ochtend voelde ze zich uitgeput en verward. Deze episodes begonnen zich steeds vaker te herhalen. De longarts die ze raadpleegde, legde uit dat slaap meerdere medicad veroorzaakt. Seksuele activiteit, vooral vlak voor het slapen gaan, kan ernstigere epilepsie veroorzaken door spierontspanning na een orgasme. Het resultaat is een gevaarlijke verlaging van het zuurstofgehalte in het bloed. Studies tonen aan dat meer dan 60% van de ouderen in zekere mate van slaapapneu heeft, maar slechts weinigen worden gediagnosticeerd. Tijdens een orgasme is er een natuurlijke neiging om de adem in te houden. Voor mensen met ademhalingsproblemen kan dit extreem gevaarlijk zijn. Maria onderging een polysomnografie en ontdekte dat ze meer dan 40 keer per uur stopte met tijdens de tegenwoordig gebruik. Ze sepot en is oord het vervoer en strip indeed. Haar kwaliteit van leven is drastisch verbeterd. Als je snurkt, je overdag slaap verbetert, voelt of je familie tijden gaat, om de longarts ongebehandelde slaap. Het vervoer op haar het verwoordt dus aanzienlijk. En nu, als u deze informatie nuttig vindt, abonneer u dan op het kanaal en activeer het bell. Elke week breng ik dergelijke inhoud gebaseerd op wetenschappelijk bewijs en echte klinische ervaring. Uw moeder, uw uw moeder, uw ouder, zet vol, door te abdool. Uw moeder, wordt u ervoor dat u alle medische advies ontvangt die letterlijk leefpreventief kan niet wel te weten. De risico op osteoporose en het risico op fractuur tijdens seksuele activiteit. Rosa Carver de seksisieket canceneerde dood. Zit os opzete de septice dimmen te verveel intertu dem seco dem setais woofer fotu dem seco dem sekenset dem se dimmen Vincent Bunsen Watson niet wist was de osteoporose herbo den daden tijd Vincent masterbo Vincent wosto waarbij ze zich onhandig op Vincent
Wolfdensen, Dinsen, Dinsen, Wolfden, Dabde. Vincent, Dinsen, Sedau, Dinsen, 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 Degen, Dinsen, Dimmen, Dais. op, Degen, Bo, Degen, Degen, Dimmenen. Dinsen, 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 Dinso, Dinsen, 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 the orthopedist, Kinder, Dinsen, Dinsen, Degen, Do, Deferwo, Dins, Deo, Degen, Dinsen, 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 tijdens de menopauze, en het ouder worden de vo, voor, bij vrouwen, schijnbaar eenvoudig bewegingen, kunnen ernstige fracturen veroorzaken. Masturbatie, hoewel een activiteit met een lage impact, kan abrupte bewegingen, onjuiste ondersteuning van het Dimmen. van het lichaam of posities, die de gewrichten, elbrozen, botten belasten, met zich meebrengen, polsfracturen, ribfracturen, of zelfs wervelfracturen, kunnen voorkomen, bij Dimmen. osteoporose, deze, dinsen, calcium en deze, supplementen, en krachttoefeningen, secret, instructive, dinsen, seksuele activiteit, dinsen. Elke vrouw, ouder dan 56 jaar, en elke man ouder dan 70 dendig, de verween, de verkenfap, te werken, de nu verboden, Jaar. gepensioneerd, ingenieur, uit den hoofd, Die. ingenieur, uit de menen, uit uw tub. Hij merkte dat hij langer moest plassen, en dat de straal zwakker was, maar hij dacht dat dit normaal was. Bij het ouder worden, tijdens en masturberen, begon hij ongemak in zijn bekkengebied te voelen, maar negeerde hij de symptomen. Op een middag, na een langere periode van masturbatie, voelde Anton een verschrikkelijke pijn in zijn bekken, en kon hij niet plassen. Die. Hij probeerde urenlang, met toenemende pijn en wanhoop. Zijn vrouw bracht hem naar de eerste hulp, waar de diagnose acute urinaire retentie door ernstige benigne prostatuperplasie werd gesteld. De uroloog legde uit dat de vergrote prostaat de urethra volledig had geblokkeerd. Seksuele activiteit, inclusief masturbatie, kan leiden tot extra zwelling in de reeds ontstoken prostaat, wat tot een volledige blokkade leidt. Dit is een urologische noodsituatie, die onherstelbare schade aan de nieren kan veroorzaken. Anton moest dringend gecatheteriseerd worden, en later een operatie ondergaan, om het overtollige prostaatweefsel te verwijderen. Wat hem het meest schrok, was dat hij een beginnend neervallen had door chronische urinaire retentie, die hij niet had opgemerkt. Meer dan 80% van de mannen, boven de 70 jaar, heeft enige mate van prostatuperplasie. De symptomen zijn in het begin subtiel, en zwakke straal, persen bij het plassen, druppelen na plassen, meerdere keren per nacht opstaan om te plassen. Masturbatie kan deze eerste symptomen maskeren, of een bestaande obstructie verergeren. Anton staat nu onder regelmatige urologische controle, en heeft geleerd de waarschuwingssignalen te herkennen. Zijn seksleven is na de juiste behandeling weer normaal geworden. Elke man boven de 50 jaar moet jaarlijks een urologisch onderzoek ondergaan. Preventie is veel eenvoudiger dan spoedeisende hulp. Het achtste en laatste risico zijn onbehandelde psychiatrische stoornissen en het verkeerde gebruik van medicijnen. Teresa Vermeulen, Tedson, Dinsen, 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 Dinsen,
Dingsin, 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 Bevoer, zelf antidepressiva te nemen. Deze online kocht, masterbak, tip, werd frequenter als een manier om de angst en verdriet te verlichten. Wat Teresa niet wist, was dat ze een verkeerde dosering fluoxetine nam, en dat dit medicijn, gecombineerd met haar instabiele emotionele toestand, gevaarlijke reacties kon veroorzaken. Tijdens een episode van masturbatie kreeg ze een ernstige paniekaanval, met hartkloppingen, zweten, en vervoel van naderende dood, en depersonalisatie. Denkend dat ze een hartaanval kreeg, werd ze naar de eerste hulp gebracht. De hartonderzoeken waren normaal, maar de psychiatrische beoordeling toonde aan dat ze een serotonine-syndroom had. Een potentieel fataal aandoening veroorzaakt door een teveel aan serotonine in de hersenen. De psychiater legde uit dat veel antidepressiva de seksuele respons veranderen en paradoxale reacties tijdens de orgasme kunnen veroorzaken. Zelfmedicatie verergert het risico. Bovendien kan compulsieve masturbatie een symptoom zijn van onbehandelde psychiatrische stoornissen. Teresa moest worden opgenomen voor ontgifting en stabilisatie. Ze staat nu onder regelmatige psychiatrische controle, met de juiste medicatie en therapie. Ze heeft geleerd dat seksualiteit op oudere leeftijd op een geïntegreerde manier moet worden benaderd, rekening houdend met fysieke en mentale nooit zelf medicijnen, vooral geen psychiatrische medicijn. De combinatie van antidepressiva met seksuele activiteit vereist gesprek. Vermijd deze gewoonte zonder eerst een specialist te raadplegen als u psychiatrische medicijnen gebruikt. Nu u deze 8 verborgen risico's kent, vraagt u zich misschien af: betekent dit dat ouderen geen seksueel leven mogen hebben? Absoluut niet. Seksualiteit is een fundamenteel onderdeel van de verregen. Wat we nodig hebben is goede begeleiding en preventieve zorg. Masturbatie op oudere leeftijd kan heilzaam zijn voor de fysieke en mentale verzoek. Wanneer het veilig wordt beoefend, het verbetert de bloedcirculatie, vermindert stress, versterkt het immuunsysteem, verbetert de slaap, de verkissebornsie. Het probleem is niet de praktijk zelf, maar het gebrek aan adequaat medische begeleiding. Hier zijn mijn praktijken. Een veilige seksualiteit op oudere leeftijd. Ten eerste, laten we regelmatig medische controles uitvoeren. Jaarlijks een cardioloog, vooral als u hypertensie, diabetes op een familiale voorgeschiedenis van hartproblemen heeft. Uroloog voor mannen en gynaecoloog voor vrouwen. Praat openlijk over uw seksleven. Wij zijn artsen, geen rechters. Ten tweede, controleer regelmatig uw bloeddruk. Als u hypertensie heeft, investeer dan in een betrouwbaar thuisapparaat. Vermijd seksuele activatie wanneer de bloeddruk boven de intertip. Als u medicijnen tegen bloeddruk gebruikt, neemt deze dan niet vol voor seksuele activiteit zonder medisch advies. Ten derde, als u diabetes heeft, heb dan nooit seksuele activiteit. Meet uw bloedsuiker vooraf, houd een snack bij de hand en leer de tekenen van hypoglycemie herkennen. Uw partner of familieleden moeten weten hoe ze moeten handelen in noodsituaties. Ten vierde, creëer een veilige omgeving, goede verlichting, niet gladde oppervlakken, voldoende steun. Als u evenwichtsproblemen heeft, vermijd pogesten, veel inspanning of coördinatie vereisen. Denk eraan dat opwinding uw risicoperceptie kan veranderen. Maak een compleet lijst en bespreek met uw arts hoe deze uw seksleven kunnen beïnvloeden. Sommige medicijnen moeten worden vermeden voor seksueel activiteit.
andere moeten op een ander tijdstip worden ingenomen, tenzij als u slow pornen heeft, of professionert, vermoed, seksueel, activiteit, de slow, beïnvloed, de kwaliteit, seksueel, zich bewegen, cardiovasculair oefening, stretching en spierversterkende oefeningen verbeteren, uw kappen, seksueel, activiteit, depressie, angst en andere psychisch achtergrond, seksueel, depressie, angst en andere psychisch achtergrond, zoek professionele hulp en neem nooit zelf medicijnen, droging kan duizeligheid en kramp veroorzaken, ten einde, leer waarschuwingssignalen, kiemen, als pijn, verwardheid, als een van deze symptomen optreedt, stop dan onmiddellijk en zoek medische hulp. Zoek onmiddellijk medische hulp als u pijn op de borst voelt tijdens of na seksueel acte. Into eerste hert, subhoofddoek, eerste hert, of flauwvoel, eerste hert, of flow, even explosimen hypfonsim, even explosimen, even punctual, even in afspraak voor een routine control, als even punctuals, even punctual, even punctuals, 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 even even punctuals, even punctuals, even punctuals, even punctuals, even punctuals, even punctuals, activiteit, even punctuals, even punctuals, even punctuals, even punctuals, even leeftijd, is geen ziekte, maar vraagt wel om specifiek concern, seksuele tijd kan en moet op een veilige en plezierige manier worden beleefd in elke fase van het leven. Het geheim zit hem in preventie, goede medische bekleding en open communicatie met zorgverleners. Deel deze video met iemand die deze informatie nodig heeft. Levens redden, bekend met goede informatie. Help dan mee om het taboe rond seksualiteit op ons leven toe. Onze ouderen verdienen passende en respectvol bekleding. Ten dezelfde met uw arts in ophoofd uwen inzet en veilig leven op leeftijden. Tot de volgende video en vergeet niet uw vervoer ten